Kijk naar een nieuwe video. Het is vandaag zaterdag en ik kom net van de sportschool. Ik heb lekker gesport, ik heb mijn benen getraind en ik heb ook een beetje buik gedaan. En nu ga ik even gauw ontbijten. Ik heb vanochtend heb ik gewoon een boterham gemaakt en ik voel wat ik nu iets moet eten, dus wat ik nu ga doen. Ik heb een superleuk pakket van de week ontvangen van Y-Food, want ik denk dat het mijn vorige video was of de video daarop. Toen vertelde ik dus dat ik helemaal fan was van die coconut bars. And look what they gave me. Ah, I'm so happy. Ze hebben mij een hele box gegeven met allemaal bars. In de smaak die ik lekker vind. Namelijk deze. Jongens, ik vind deze echt heel lekker. Dit is echt mijn fave. En ik heb nu gewoon een hele voorraad. En ik ben er zo blij mee. En ik ga hem gelijk eten. Deze is gewoon echt lekker. Kijk. Hij ziet er dus zo uit. Wat ik zo lekker vind is de bovenkant. Zo lekker crunchy. En je proeft echt. Kijk. Dit is gewoon echt lekker. Mmm. Mhm. Mhm. Hm? Wil je ook proeven? Misschien heb je het gegeven. Nee, echt lekker. Ja, dan gaat hem nu voor het eerst proeven. En? Het is wel lekker. Het is lekker, hè? Erg lekker. Dus dit is coconut en white chocolate. Hij proeft ook helemaal niet chemisch of zo. En die nasmaak. Proef echt die kokosrasp of zo. Dus als je hier ook benieuwd naar bent. Mijn kortingscode is nog steeds geldig. Kimberly-YouTube. Hiermee ontvangen jullie korting. Dus maak daar zeker gebruik van. Want als je gewoon iemand bent die van bars houdt. Zou ik niet verder zoeken. Dit is echt een aanrader. Sommige mensen houden er gewoon niet van. Omdat ze gewoon niet van de structuur houden. Maar als je gewend bent om bars te eten, dan is het echt een top toevoeging. Maar goed, wat ik nu ga doen, ik ga eerst mijn reep opeten. Daarna ga ik de woonkamer opruimen. En dan pas ga ik lekker douchen, mijn haar doen. En dan kunnen we lekker verder met de dag. Ik ben klaar met mijn haar en ik moet echt zeggen, mijn haar gaat zo vooruit. Die messy bun van een paar seconden eerder was omdat ik alweer een deep conditioning mask in mijn haar had. Ik had er gisteravond had ik mijn haar gewassen. Daarna heb ik weer die plastic cap erop gezet. Bonnet erover, ben ik gaan slapen. En nu, nee, mijn haar is zo gezond. Het enige wat ik straks wel ga doen is mijn punten trimmen. Want kijk, hier zo zie je echt van die frizzy uiteinden. Dat betekent gewoon dat die punten gewoon dood zijn. Dus ik knip dat gewoon zelf. Want ik zie dat het gewoon echt werkt als ik dat doe. Het enige wat wel zo is van als je je haar zelf trimt. Als je het gaat stylen, dan ga je wel echt zien dat het niet gelijk gaat zijn. Maar ik stijl mijn haar letterlijk nooit. Ik doe het echt bijna nooit. Alleen als ik een special occasion heb of als ik er echt zin in heb. Maar in principe, ik denk dat ik moet
dit jaar sowieso mijn haar niet meer ga stylen. En ik denk dat ik dat samen met jullie ga doen. Is wel leuk. Ik was net ook heel eventjes gauw de deur uitgegaan voor een pakketje. Die ik moest ophalen in de HEMA in de stad. En daarna ben ik dus ook naar de Normal gegaan. Ik weet niet of jullie die winkel kennen, maar ze hadden echt best wel handige dingen. Ik heb daar namelijk dit gekocht. Mondwater. Ik heb Carmex gehaald. En dit zag ik dus voorbij komen. En ik moest dit echt hebben. Ik zag dit ergens op TikTok. Dat iemand zei, oh my god, voor maar 6 euro nog wat. Zo'n grote fles Miso Air water. Ja, 700 milliliter voor, even kijken. 6,50 euro. Echt top. Daarna ben ik ook naar de prijsmappers toegegaan. Daar heb ik deze slofjes gescoord voor Mason. Look how cute. Ik vind het echt leuk. Daar heb ik eigenlijk niet echt spannende dingen gehaald hoor. Tandenborstel en nog wat random etenswaren. Ik ga nu even gauw naar beneden om een klein schaartje te halen. En ik heb ook een clip nodig. Om de trim te pakken. Dan gaan we eventjes mijn haar trimmen. Okay, ik ben nu dus in de badkamer. En ik blijf dit spannend vinden hoor. Maar goed. Even kijken. Hier zo stopt het krulpatroon opeens hier. Dus dan haal ik dit stukje er gewoon af. Tjop. Bij deze kan je het ook heel goed zien. Hier zitten gewoon random lange slierten aan. Dus ik ga ook afknippen. Nou, ik ben klaar met mijn haar. Mijn moeder is trouwens ook bij ons thuis. Ze was even bij ons in de buurt. Mijn moeder was even aan de telefoon. Ik was bezig met mijn haar. En de jongens hebben een mes gemaakt van de bank. Cyrano heeft net de woonkamer gestofzuigd. De bank gestofzuigd. En watch this. I just can't. Dan ben je al gewoon klaar met de dag. Want dit is gewoon echt vervelend. Maar goed. Ik ga dat nu even stofzuigen. En daarna ga ik eventjes lunch voor ons maken. Ik wou heel graag pannenkoeken maken. Maar de jongens schreeuwen om ei, broodje ei. Dus ga ik dat gewoon voor ze klaarmaken. Grana is nu gelukkig bij de sportschool. Daarna zal hij de auto wassen. Dus voordat hij thuis komt wil ik echt even gauw de bank doen. Want als hij dit ziet, wordt hij echt boos. Dus ik ga dat nu gaan doen. En hopen dat hij dit niet in de vlog ziet. Want hij gaat echt boos worden. Maar goed. Ik ga gauw naar beneden. Want volgens mij kan hij ook elk moment hier zijn. How are you? Fine. Yeah. I'm good, thank you. And now I'm all your followers. The followers are good. Okay. God bless them all. Thank you, ma'am. You're welcome. We gaan zo naar oma's huis. Oma heeft het huis helemaal versierd. Wat zullen de kijkers ervan vinden, denkt u?
ik denk dat ze helemaal ook geïnspireerd mogen zijn om ook hun kerst te laten shinen. Zoals ik dat in mijn traditie altijd doe. Amen, mama. Nou guys, we hebben net lekker gegeten. En nu gaan we gewoon lekker chillen op de bank. Ik ga zo heel eventjes naar de zolder om alvast door mijn kerstspullen heen te neusen. Want moeder haar Christmas home is al helemaal ready. Dus het geeft mij gelijk kriebels om ook even te kijken wat ik allemaal heb. En wat ik allemaal nog wil halen. Want ik heb echt voor mezelf besloten dat ik elk jaar minimaal 1 nieuw kerstproduct wil kopen. In het huis. En dan tegen de tijd dat ik 50 ben, dan zit mijn hele huis, net als dat van mijn moeder, helemaal onder. Dat vind ik gewoon leuk. Kijk, nu hoeft dat voor mij nog niet, dat echt letterlijk tot aan de wc helemaal met kerstbullen is. Maar ik denk dat ik dat op later leeftijd wel leuk ga vinden. Want er is geen huis waar ik de Christmas spirit meer voel dan bij mijn moeder. Want mijn moeder altijd uitpakt, omdat ze echt een hele verzameling heeft vanaf zij op zichzelf is tot en met nu. Dus als ik zeg maar bij haar thuis ben, dan zit ik echt naar bijvoorbeeld zo'n kerstbal te kijken, waar sneeuw uitkomt. Daar speelde ik vroeger mee toen ik 7 was. En ze heeft het nog steeds. Dus dat zijn gewoon hele leuke dingen. Ook voor wanneer onze jongens later wat groter zijn. Dat ze echt denken van, oh my god, wist je nog wie we gingen spelen? Dat zijn gewoon leuke dingen. Dus ja, ik ga een beetje neuzen. En daarna wil ik eigenlijk volgende week de boom gaan optuigen. Dus ik ga nu gewoon naar de zolder om te kijken wat er allemaal is. En daarna, in de avonduren gaan we naar mijn moeder toe. Neem ik ook wat eten. Want ik had gisteren rijst met schouderkarbonade en broccoli klaargemaakt. Ik laat het wel eventjes zien. En daarna gaan we Sint Maarten lopen. En daarna gaan we weer lekker naar huis toe. Dus ik denk dat ik jullie er weer bij pak nadat we Sint Maarten gelopen hebben. Want verder gaan we niet heel veel spannends meer doen. Goed gedaan, jongens. Nee hoor. Ja, dank u wel. De koeien hebben staarten. De meisjes hebben rokjes aan. Daar komt Sint Maarten aan. Dank je wel. Oh, well, my mom is ready. Ik kom zingen voor Bulatje, joh. Deze. We moeten nog zingen bij 1 deur. Goed zo. Even wachten. Oh, lekker. Kijk, je mag bij 2 nemen. Nou, mijn moeders huis is helemaal in de Christmas vibe. Yes, kijk hier. Kerstdorp. Mooi hoor. Wow, love it. Nou, Genoa, wat heb je allemaal gehad? Maak even je tas open. Genoa had zelfs van de buurvrouw geld gehad omdat ze geen snoepjes had. Is toch top? Ja. Ben je blij? Ga je volgend jaar weer lopen? Ga maar omgooien dan. Nou, top. Kijk even wat hij heeft hem op. Even filmen. Wauw. Oh, Mees aan eventjes andere kant. Mees aan deze kant. Mees aan deze kant. Wat hebben jullie ruzie thuis over? Oh, heb je lekkere snoepjes, Meesen? Ja. Wauw. Doe maar deze kant. 1, 2. Oh, wauw. Lolly. Nuna.
En zelfs geld hadden van de buurvrouw dus... Even kijken. Van de buurvrouw hadden ze zelfs 2 euro gehad, want ze had geen snoepjes. Nou guys, we hebben inmiddels Sint Maarten gelopen en het was echt heel erg leuk. Het was wel heel koud, het ging ook regenen. Dus als jullie mijn situatie zagen... Ik ben normaal niet van de bonnet met bonnet op straat lopen. Nou, helemaal niet. Rondom november, december. Moet je gewoon niet willen. Met al die mensen buiten. Maar ik had dus mijn bonnet op mijn hoofd. Capuchon. Paraplu. Maar mama mocht even oppakken. Het mocht niet en gelukkig is dat ook niet gebeurd. Dus I'm a good. Maar in ieder geval, de jongens vonden het echt heel erg leuk om te doen. Meestal had ineens een jeukaanval, dus hij had zijn hele haarband broek van zijn hoofd gehaald. Dus hij leek echt op een iets gewoon. Dus so don't come for my son in the comments, want ik zag zijn haar en dacht echt damn. Ik keek die beelden ook terug, ik dacht echt Jesus. In ieder geval, hij heeft genoten. Ze hebben lekker veel snoepjes erbij en ze gingen ook voor de... Ze gingen ook voor mijn buurvrouw, voor mijn moeders buurvrouw zingen. En ze had geen snoep, dus kregen ze allebei 2 euro. Echt zo lief. En toen later zei Noah van, misschien kunnen we bij die andere buurvrouw vragen, dan krijgen we ook geld. Want dan kan het in mijn spaarpot voor mijn Nintendo. Dus allemaal heel leuk. Maar goed, in ieder geval, het was super leuk. Volgend jaar gaan we het zeker weer doen. Mason deed ook super leuk mee. Hij kende alles ook heel goed. Dit was namelijk ook zijn eerste keer, geloof ik. Of nou ja, vorig jaar hadden we volgens mij ook gelopen, maar was hij in de kinderwagen. En deze keer heeft hij echt zelf meegelopen en meegezongen. Dus dat is echt heel goed gegaan. Maar goed, in ieder geval, bij deze ga ik de video afsluiten. Ik heb het idee dat het een hele korte vlog is. Mijn excuses daarvoor. Dan denk ik wel dat ik volgende week... langere vlogs voor jullie heb. Maar voor nu ga ik het hierbij laten. Ik hoop dat jullie alsnog genoten hebben van de video. Vond je de video leuk? Vergeet geen duim omhoog achter te laten. Vergeet je zeker niet te abonneren op mijn kanaal. Dat ik jullie heel goed te zien bij de volgende video. Doeg!